Je laat een hiaat in het weefsel van de tijd achter. De tijd zou helen, maar dat ondervinden duurt langer dan gedacht. En langzaam raakt de structurele integriteit van mijn brein aangetast. Elke stap in de goede richting lijkt diepere putten teweeg te brengen. Ik ben Cleo. En mijn naam is Kibi Poitie. Wij zijn Prozac, wij zijn het Antwerps dichterscollectief. En wij zijn ondertussen ook Antwerpse stadsdichters. We hebben elkaar leren kennen in Club Capitaal, dat is in het Stadspark. Wij hebben daar alle twee gewerkt en daar is onze liefde gebleken voor literatuur en het woord. Wij hebben dan direct de koe bij de horens gevat, zijn zelf beginnen schrijven en hebben die teksten ook direct beginnen voordragen via livestreaming. En zo hebben we natuurlijk ook aan bekendheid gewonnen. En op die moment hebben we gewoon besloten om echt als collectief naar buiten te komen. Van de schoonheid en van de troost is eigenlijk een hommage aan alle mensen die dat er niet meer zijn. In november zijn er heel veel dagen die dat daar rondgaan en wij willen ons daarop focussen. Voor ons is het een hele eer om bij te dragen aan een event, dus wij zijn ook al verschillende mensen verloren de voorbije jaren. En wij putten ook veel troost uit andere mensen hun gedichten. En daarom is het ook belangrijk dat wij troost kunnen brengen door middel van poëzie. De Van de Schoonheid en de Troost bestaat uit drie delen. Dus we hebben eerst onze prachtige brunch met de dichters. Op de brunch die doorgaat in het Gravenhof zullen enkele van de stadsdichters aanwezig zijn om de mensen eigenlijk te voorzien van troostgedichten. En op die manier dragen we natuurlijk ook ons steentje bij voor het verwerkingsproces voor de mensen die er momenteel niet meer zijn. Vervolgens een prachtige rondleiding op het Schoonselhof. En tijdens de wandelingen op het Schoonselhof zijn er vier gidsen die allemaal over een verschillende thematiek komen vertellen. En 's avonds zullen er verschillende muzikanten een muzikaal eerbetoon houden in CC De Kern. En dus roepen we iedereen op om samen met ons dit evenement mee te beleven en zo de mensen die we verloren hebben ook op een andere manier te eren. Want het moment dat we bij elkaar zullen zijn, zal er zijn. We waanden ons verloren in de eeuwigheid. Ons bestaan was in strijd met de natuurwetten van deze tijd. Samen kunnen we feesten tot in de oneindigheid.